beeld wordt mede mogelijk gemaakt door de Fly van de week. Welkom, lieve luisteraars en kijkers naar het programma In Beeld. Ik moet even beginnen met de maand september. Heeft u gekeken naar Wil? Ik was heerlijk in Frankrijk, een maand lang. Maar vanaf nu neem ik het weer over. En ik heb vandaag, hele toffe gasten. Maar soms heb je gasten waar je een beetje voor moet uitkijken. Waar je in ieder geval geen ruzie mee moet maken. En vandaag heb ik er dus twee waarmee ik dat niet moet doen. Want die hebben wapens meegenomen. Maar ik ga even de tafel rond. Want links van mij zit Rick Heithuizen. Rick Heithuizen. Rick, en jij doet wat voor sport? Handboogschieten. Handboogschieten. En daar bedoel ik ermee, dat is daarom geen ruzie maken. En ik zie een trotse moeder. En waarom ze trots is, gaan we verder vertellen. De trotse moeder Emily. Emily, vertel eens. Ja, klopt. Een hele trotse moeder op 2 zoons die de sport handboogschieten uitmuntend beoefenen. Nou, fijn, hè, Emily. Ja. En je woont ook in echt, hè? Klopt. Ja, je woont allebei echt. Niet zo ver vandaan, 5 minuutjes maar, zei je. En dan hebben we aan de andere kant van de tafel Cas. Cas, vertel eens wat meer over jezelf. Want ik blijf bij jou hangen. Cas? Ik ben Cas, ik ben 16 jaar en ik doe al 7 jaar ongeveer aan handboogschieten. Samen met mijn broertje Rick. Ja, oké. En jij zit hier in de studie van SWOT 2, maar die is in het Connect College en dat is voor jou bekend terrein. Ja, zeker. Ik zit hier op school. Ja. Ik doe de opleiding gymnasium en ik zit nu in het 5e leerjaar. Oh, dus je doet Grieks en Latijns en zo. Ja, klopt. Hey Emily, kun je ze daarmee helpen of niet? Nee, dat gaat op dit moment mijn petje te boven. Ja, dat lukt niet meer. Dat lukt niet meer. Nee. Ja, 1, dan valt het nog wel mee, maar als ze eenmaal zo ver zijn, dan niet meer. Maar Cas, geef het jou, handboogschieten doe je. Ja. Werd je opeens wakker 7 jaar geleden, mam, ik ga handboogschieten? Of waar komt dat vandaan? Nou, niet helemaal. Ik heb heel veel sporten geprobeerd. Ik heb gevoetbald, gejudo'd, echt van alles. En toen heb ik een keer bij de Bandert, was er een evenement. En daar kon je ook proberen handboogschieten. En dat heb ik toen gedaan. En dat vond ik heel leuk, dus ik dacht, ik ga dus proberen. En toen zijn we naar de vereniging geweest voor een proefles. En toen ben ik blijven schieten eigenlijk. En welke vereniging is dat? HBS de Ster. HBS de Ster. En jullie hebben pas een nieuw onderkomen, hè? Ja, klopt. Dat is, ik zie jou driftig knikken. Ja, Rick, ik zie jou driftig knikken. En waar is dat ergens? Dat is naast het zwembad in de Naast Bandert. het zwembad? En naast de judozaal. Oké, die weg. dus daar zo. En hoe heet die club nog een keer? HBS de Ster. De Ster? Ja. Oké. En hoeveel leden heeft de Ster? Nu volgens mij rond de 100. Rond de 100. En weet wel, hè, daar kijken heel veel mensen naar dit programma. En dan zien ze er 2 zitten die zeer verdienstelijk handboog schieten. En we gaan straks vertellen hoe verdienstelijk dat is. Maar stel dat die nou straks enorm veel zin hebben. Zeggen, nou, dat lijkt me een leuke sport. Ik ga ook eventjes kijken doen. Kunnen er nog veel leden bij komen of is er een beetje een wachtlijst? Want Emily, ik heb het met de vorige uitzending met jou erover gehad. Misschien moet ik die vraag aan jou stellen. Hoe zit dat nou als mensen... Ja, er zijn best wel wat mensen bijgekomen sinds de nieuwe accommodatie er is. Hè? Want dat spreekt dan gelijk wat meer aan. En er is eens gezegd dat er op dat moment een wachtlijst was. Ik weet niet hoe dat op dit moment is, maar normaal gesproken dan ga je, zoals Cas al aangaf, een proefles volgen. En dan kan je zien van, ja, is dit echt iets voor mij? Vind ik het echt leuk? Ja. En als dat inderdaad het geval is, dan kan je ook bij die handboogvereniging een boog te leen krijgen. Hè? Ja. Zodat je eigenlijk de eerste periode echt kunt gaan bekijken, is deze sport iets voor mij? Wil ik het blijven doen? Voordat je gewoon uitgaven gaat uitgeven. Want het is natuurlijk wel een behoorlijke investering. Want we gaan straks even, laat jij straks even die boog zien. Hè? Want dat is niet zomaar even een stukje bamboe met een touwtje. En dit is denk ik nog het goedkoopst van alles. Of is dat ook een prijzig ding dit hier? Redelijk. Alleen al de punt is bij VBS €11 volgens mij. Dit is een kleine stukje? Ja, dit is een tungstenpunt. Dus dat is al een stuk duurder dan een stalen punt. Want jij weet er alles vanaf wat dat kost. Ja. Want jij werkt daar. Hè? Ongeveer. Ja, klopt. Oké. Dat is een hele specifieke zaak. De VBS, zei je? Ja. VBS, ja. En die zit hier in echt, hè? Ja, op Slekken?
op de Hoogstraat. En daar werk jij ook bij. Want je moet daarnaast flink leren, denk ik, als je zo ver zit met Atheneum. Maar zo'n complete pijl, waar praat ik dan over? Die pijl zit rond de €40. Oké, dus daar heb je niet 10 van zo achter je... 12. 12? Ja. Nou, moeders, en dan heb je 2 zonen. Ja. Hè? 24 van die jongens. Dus mama blijft nog wel een tijdje werken. Mama, waar werkt mama? Bij de gemeente Echt-Zusteren. Bij de gemeente Echt-Zusteren, maar nog niet zo lang, hè? Nee, sinds januari dit jaar. Sinds januari dit jaar, hè? Ja. Ja. En daar zit je te glunderen, want dan moeten we gewoon de kijkers even gaan vertellen. Want hier zitten 2 Nederlands kampioenen. Echt heeft 2 Nederlands kampioenen. Ik ga naar jou toe. Rick, vertel eens. In welke categorie ben jij Nederlands kampioen geworden? En wanneer was dat? 3 september als het goed is. Was het op zondag, hè? Ja. Zondag 3 september. En waar? Wat was dat? Almere. Ja, ik heb het gelezen. In de krant heb ik het gelezen. Stond in de krant. Ik was in Frankrijk. En daar heb ik het zelfs in de krant gezien. Stond het. In Almere, daar ben je Nederlands kampioen. En hoeveel pijlen moet je in hemelsnaam schieten om Nederlands kampioen te worden? In mijn categorie, dus onder de 14 jaar, moet je dan 2 keer 36 pijlen schieten. En wie dan het hoogst heeft, is dan eerste. Ja. Maar bij de hogere categorie, dus onder 18 en onder 21, moet je nog tegen elkaar schieten in rondes. Oké. Maar en punten schieten, dat bord is dat 10 in het midden en dat is gewoon net zoals we dat allemaal kennen? Dus Van de roos. De roos. En hoe groot is die roos? Ligt eraan Nee, aan welk kaart. formaat. Er zijn verschillende formaten. 40, 60, 80, 120 centimeter. Dus hangt af van de afstand. Ja. Welke afstand heb jij geschoten? Ik heb 30 meter geschoten. 30? Ja. Dat is nog een flink end. 30 meter. Ja. Dus dat is niet een sport die je thuis ook nog een beetje kan oefenen. Ja, je kunt wel op een korte afstand oefenen, maar dan is het alleen voor de techniek te oefenen. Ja, op de kont van de buurman. Bijvoorbeeld. Nee, moet je niet doen, hè? Want dit is echt een wapen. Als je daarmee, want het gaat met veel kracht gepaard. Hè? Ja. Ja, vertel eens hoeveel kracht. Wat voor snelheid bereikt zo'n pijl nou als jij schiet? Snelheid zou ik niet weten, maar ik weet dat er achter mijn boog zit 32 pond trekkracht. Dus die kracht wordt op de pijl uitgeoefend. En hoeveel meter schiet jij? Ook 30? Of zit jij 60 meter. 60 meter. En voor mijn beeldvorming gaat zo'n, net als met darten zie je wel eens dat die pijl dit doet. Hè, die dart. Ja. Is dat hier ook op het geval? Dat ligt er echt aan hoe zwaar de boog is. Bij mij is dat wel nog een beetje, bij Rick is dat wat meer. Want Rick schiet wat lichter. Als je naar Olympische Spelen zou kijken, dan gaat die pijl toch wel redelijk recht. Want die mensen die schieten allemaal 40, 45 pond. Zoiets, denk ik. 45 pond, dat wil dus zeggen, maar jij zegt 32 pond. Hè? Ja. Dus dat is 16 kilo wat je eigenlijk op dat, zo moet je het zien. Ja. En toen vroeg want ik een beetje te kijken, ik, want jij bent links, hè? Klopt. Ja. En dus dat betekent dat je dan met je linkerarm juist spant of juist andersom? Hoe moet ik dat zien? Het is eigenlijk een combinatie. Het is natuurlijk, als je gaat spannen, dan is het initieel wel met de achterhand, de sterke hand. Ja. Maar het is, als je bij je kin zit, dan is het een combinatie van je linker en rechterschouder. Om die naar elkaar toe te krijgen. Want je duwt ook de boog van je af. Bij onze techniek die we bij het RTC geleerd krijgen, is dat wel zo. We krijgen eigenlijk een draaiing in de romp. Oké. En hoeveel pond trek jij? 28? Ja. Nou, dat scheelt zoveel. Je bent nog 4 pond en dan zit je op zijn niveau. En zijn dat dan, want jullie hebben allebei je boog meegenomen. Ik zie ze hier staan, eentje daar. Hè. Dat is een heel complex geval, daar zitten heel veel dingen aan. Ik ga aan de regie vragen, mag er even wat uitgelegd worden op de boog? Zou de camera dat kunnen pakken? Ga jij dat dan doen, Kas? Ga je dan even daar staan en leg eens even uit de onderdelen waaruit zo'n boog bestaat. We hebben als basis... Sla maar rustig. Dit is het middenstuk. Daar zitten 2 latten aan. Wacht even, we moeten even kijken. Probeer zo dicht mogelijk met de microfoon, anders zit je wat te vertellen. Ja. Ja.
Ja, ik En kan wel even komen zitten. Dat is Ja, geen kan probleem. dat? Ja? Zeker. Oké. We hebben het middenstuk. Ja, Daar zitten de 2 latten aan en die worden naar achter gehouden door de pees. door de pees. En waar is die van gemaakt, die pees? Die pees is van fastfly draad gemaakt. Oké. Die maken we ook zelf bij VBS. Oké. Is ook keuze tussen materiaal, kleur, van alles, als we ze zelf maken. Oké. En de latten, dus die een beetje op het skis lijken, zal ik maar zeggen. Hè? Langlaufskis lijken, dat zijn de latten. Ja, klopt. En dan zie ik nog van die zilveren dingen erop zitten. Wat was dat zilver, die zilveren knop? Deze knop, dat is iets wat we bij onze vereniging nog hebben. Ik weet niet hoe dat bij anderen zit. Soms hebben ze niet meer. Maar wij hebben nog van die rekken. Ja. En dan zetten we de boog dan zo in. Dat Die is hebben van die puur haken erom. Dat heeft Ja. niks met de sport schieten Nee. te maken, maar daar krijg je de boog in. Oké. Ja. Dan hebben we dat hele lange ding hier. Wat is dit? Dat is een stabilisator. Dat zorgt ervoor dat de boog stabieler blijft als je uitgetrokken staat. En die 2 dingen zijn ook stabilisatoren? Dit zijn ook stabilisatoren, ja. Oké. En dan heb je een vizier. En waarom zit daar weer zo'n... Nou, als ik 18 meter schiet, dan komt hij naar boven. Ja. Oh, En als ik 60 meter schiet, dan gaat hij naar beneden. Zorgt er gewoon voor dat ik die beweging ga krijgen. oké. En dan gaat die boog iets meer een boogje en dan komt die verder, als het ware. En hoe zwaar weegt dat hele ding bij elkaar? Het middenstuk is net geen kilo volgens mij. Ik weet niet hoeveel die in totaal weegt. Ja. Voor mij is het vrij licht. Ik denk wel een aantal kilootjes. Ja. En nou heb ik wel eens gelezen dat er meerdere bogen zijn. Ik ga even gewoon vragen. Ik heb gelezen over een recurve boog, een compound boog, een bearboog en een longboog. Wat is dat voor een boog? Dit is een recurve boog. Dat kun je ook zien aan de lat. Die heeft een S-curve, de recurve. De recurve. Ja, daar komt de naam vandaan. Daar komt de naam vandaan. En die hebben allebei een recurve boog. Jij koopt een recurve boog. Is die voor jou nou veel anders als die? Denk het niet, hè? Het lijkt verdacht veel op elkaar, hè? Ja. Ja. Oké. En wat is dan een compoundboog? Een compoundboog is de meest geavanceerde boog die tot nu toe gemaakt is. Heeft ook hetzelfde idee van een middenstuk. Die heeft ook latten. Aan het eind van die latten hebben we cams zitten, zoals we dat in de handboogsport noemen. Dat zijn een soort van katrollen. En die zorgen ervoor dat in het begin dat de boog krachtig en zwaar is. Ja. En dan als je bij de stop van de cams komt, Ja. dan is hij een stuk lichter. Dus dan zou je de boog op 60 pond staan. En als je dan bij de stop van de cams komt, dan is hij 20 pond of zo. Noem maar een voorbeeld. Ik vraag me af, hè, als je dat dan mee schiet, hè, wat voor snelheid zo'n pijl bereikt. Maar dat heb je nog nooit gemeten, geloof ik. Nee, Hè? nee. Dat meten ze niet. Hè? Maar dat is toch een flink vaartje als je op 60 meter... Ik bedoel, het zit erin, hè? Het is, kun je met lopen niet bijhouden, denk ik. Nee. hè? Oké, en dan heb je een bearboog. Wat is dat, een bearboog? Dat ligt er een beetje aan wat de schutter zelf wil. Een bearboog kan bestaan uit een middenstuk en latten zoals deze. Ja. Die mag geen stabilisatoren en ook geen vizier. Dus dat is het grote verschil met een bearboog. Dus dan ga je een beetje meer zoals het vroeger was. Zoals het vroeger was, inderdaad. Nou, dat is deel van het examen voor jou. Ik heb voor jou ook nog een examenvraag. Ik heb nog een andere boog gezien, dat is de longbow. Wat is dan een longbow? De Cas? longbow is eigenlijk een boog die uit 1 deel bestaat. Dus je hebt alleen het middenstuk en de latten, die zitten gewoon altijd aan elkaar. En dan heb je de pees. Ja? Die werd vroeger ook al gebruikt in de middeleeuwen. En in bijvoorbeeld de 100-jarige oorlog hadden diegenen met een longbow een heel groot voordeel. Waarom? Je kon namelijk met een longbow heel makkelijk door een panzer heen schieten Oh, van metaal. dus die had ook een flinke trekkracht. Ja, zeker. En dat is allemaal kunststof? Is dat fiber of zo? Dit is aluminium middenstuk. Ja. En dit is latten? carbon. Carbon fiber, ja. Ja. Waar ze ook Formule 1 auto's van maken. Ja. Ja, dan kijk ik naar mama eventjes, mama Emily. Dan hebben die 2 kinderen van jou een prachtige boog. Hè? En dat zal vast niet hun allereerste zijn, want hij doet het al 7 jaar. Hij heeft natuurlijk al wat bogen, want die zullen verslijten, denk ik, op een gegeven moment. Of er komt weer wat nieuws uit. Ja. Wat kost nou zo'n boog? Nou, ik denk als we hem zo compleet zien, rond de €2000, Kas.
Zit ik dan goed? Nog meer? Nog meer, ja. Oké. Ja. Ben ik blij dat vroeger mijn kinderen op handbal zaten op voetbal. Ja. Dat was lang zo duur niet. Maar meer dan 2000 euro. En hoe lang doe je daar nou mee? Hoeveel jaar? Hier kan ik heel lang mee doen. Ja. Deze boog is echt super kwaliteit. Zijn echt de nieuwste van het nieuwste. Of ja, nu niet meer. Maar was vorig jaar het nieuwste van het nieuwste. En wanneer ongeveer, dan kan je moeder alvast een beetje op rekenen, ga je ongeveer zeuren voor een nieuwe? Doet hij al? Nou, zeuren. Ik zie bij de handboogwinkel natuurlijk al het nieuwste langskomen. Ja. En dan vertel ik er wel eens wat over. Rick heeft een nieuw model van Rick heeft een nieuw model. Ja. Dus die hebt mama al... hoe? Recreëren. Ja, je werkt gewoon 36 uur bij de gemeente, hoor. neem ik aan. Ja. Fulltime. Ja, en nog wat overuren erbij, af en toe. Ja. Want is dat ook zo'n prijs? Is het ook zo'n dure boog? Ja. En het middenstuk kan eigenlijk wel heel lang mee. Het enige wat vaak vervangen moet worden zijn of de pijlen of de latten. Ja. Want die latten die hebben ook een bepaalde trekkracht. En op een gegeven moment is die op. En dan moet je gewoon zwaardere latten op je boog om weer die stap vooruit te kunnen maken. Oké, dus die extra ponden. Als jij 32 pond gaat schieten, moet je nieuwe latten hebben. Ja. Dan kan ik die van Cas misschien gebruiken. Oh, en dan krijg jij gewoon nieuwe latten. Ja, dat maakt inderdaad met links, rechts handig, maakt latten niet uit. Middenstuk wel. Ja. Hé, maar nou moeten we even over de Nederlandse kampioenschappen praten. 3 september, dat is nou een goed maandje geleden. Hè? Ja. En toen stonden jullie daar, toen ging je naartoe. Wist je van tevoren van, nou, daar ga ik even toe, ga even eens maar tikken, ik word toch kampioen? Of was er toch nog wel wat Ik had competitie? zeker het vertrouwen dat ik het kon winnen, maar je moet het alsnog even doen. Dus ja, en dat is goed Je moet gelukt. het nog wel even doen. Ja. Ja. Het is niet van, ik ga er naartoe, want ja, 1 keer misschieten. Ja, mist zul je nooit, maar niet voldoende punten. En dan gaat een... want als je... En ik ken het gevoel, zal je vertellen. Is dat een geheim? Toen ik jeugd was ik heel goed in bowling. En dat was de Nederlands kampioenschappen tot 18 jaar. En die heb ik dus verloren over een heel weekend op 1 kegel. Ja. Dan heb je dus 2 dagen lang gebowld. Ik weet niet hoeveel games. En dan verlies je hem dus op 1 pin. Want ik keek maar 1 pin. En dat doet zeer. Ja. Dat doet zeer. Als je op 1 pin... Dan stond ik daar in Scheveningen met zo'n gezicht. En het zag er even daarvoor nog uit. 5 minuten voor de laatste worp zag het er nog uit. Vingers in de neus en Smeets gaat naar huis met de beker. En toen werd ik tweede. En dat is toch heel vervelend. Ja. Dus, en dat is met jullie sport ook. Hè? Dat bedoel... Ja, ik moet ook zeggen, Rick die won ook met 30 punten voorsprong op de nummer 2. Dus die had wel wat uitloop. Oh, maar de ja. finale van Cas, die was echt super spannend. Ja. Maar het is ook een Olympische sport, hè? Het is een Olympische sport, Olympische ja. sport. Ik heb dus te kijken. Want daar hebben ook Nederlanders toen, de laatste Olympische Spelen, die hebben ook geloof ik 2e of 3e prijs van. Volgens mij ook uit Limburg waren dat. Ja. Als ik me niet Mixed vergis. team. Ja, Steve mixed team, Weiler ja. en Ja. Rebi Schlusser. En die hebben toen zilver gewonnen op de Olympische Ja, Spelen. ja. Was super spannend was dat. Ja. Gek hè, dat die sporten die vind ik dan toch wel mooi. Buitenstaande, ja, maar een pijltje schieten. Dat zei ze met bowlen ook. Hè. Oh, maar een balletje gooien, ja, gaat er maar aan staan. Dat, Ja. En Ja, als er echt inderdaad. druk op staat, dan, Zeker, ja. dan zweet je wel ook wat peentjes hoor, zou ik maar zeggen. Maar die medaille, jij hebt hem om. En ik denk, Cas, nee Rick, doe jij maar, pak jij hem maar. Dan kun je hem even aan die camera laten zien. Moet je nog meer uitleggen voor de boog of zeg je van, zet hem maar neer hè. Schiet er maar eentje af, een pijl dadelijk op de cameraman, die hebben we toch niet meer nodig straks. Sorry cameraman. Hij laat even, heb je hem goed in beeld? Ja, kijk eens. Dat is dus de medaille. En die van jou, die is exact hetzelfde. Ongeveer. Alleen de achterkant is anders. Staat wat anders op. De achterkant. Is dat te lezen? Het is een beetje... Ja, ik kijk even op het scherm. Maar ja. Dat is wel... Jazeker. Maar dan lees ik het even voor. Eerste recurve onder 14 jaar NK Outdoor 2023. Oh, dat is ook nog buiten geweest. Ja. Dus daar moet je ook nog rekening houden met wind. Ja. De wind, regen, dat soort dingen. Ja.
En wat voor weer was het? 3 september. Want ik zat toen lekker in Frankrijk. Het was heerlijk weer. Maar Dat is goed weer. was goed weer. Ja. Dus, maar als het echt waait... Ga je eerst inschieten van tevoren om daarachter te komen? Of hoe moet dat Dan zien? krijg je inderdaad 3 proefrondes van 6 pijlen. Ja. Ja. En dan kun je een beetje aftasten van hoe is de wind. Maar dan moet je natuurlijk gedurende de wedstrijd ook rekening mee houden. We hebben vlaggetjes bovenop de pakken staan en dan kun je zien waar de wind vanaf komt. Over de pakken, wat zijn de pakken? Waar de schijven op Ja, ik ga alles vragen. Ik zitten. weet er is niks van. Hè? Maar de schijven staan op die... En daar staan vlaggetjes op en dan... Ja, Wacht je even tot de wind wat minder is. dat En kan. dan Maar als de flats. wind aanhoudt, dan moet je ook... Nou, dan gaan we niet aan het vizier draaien. Maar dan ga je ergens anders richten. Dus dan richt je niet in het midden op de 10. Maar dan ga je als de wind van rechts komt, dan ga je ook een beetje rechts mikken. Ja, dan gaat, wat je weet, dan gaat hij Ja. toch naar midden. En dan schiet je 2 keer 36 pijlen. Ja. Dus dit is de optelsom van 36 pijlen. En dan nog een keer 36 pijlen. Klopt. Maar dan heb je 72 pijlen gesloten. Nee, 36 pijlen. Hoeveel punten heb je dan gehaald met de 36? Wat is jouw... Ik had, even denken, 328, dacht ik, de eerste ronde dat is, van de 360. dat is niet verkeerd. En jij? De eerste ronde volgens mij 348. Of nee, 348. Dat is dus bijna een perfecte score. Ja. Ja, met bowlen heb je ook een keer 300 gooien. Heb je een perfecte score. Ik heb nooit 288 is mijn hoogste. Maar dus 360 is je hoogste score. Heb je die wel eens geschoten? 360? Volgens mij wel 352 of zo, maar nog nooit 360. En jij hebt hem wel eens geschoten? Nee, 360? nee, helaas niet. Is dat nog... Staat er nog een prijs? Ik weet vroeger bij waar ik bowlde met die Brunswick team heette dat. Als je er 300 gooide, dan mocht je dus naar Amerika. Dan kreeg je reisaanbod naar Amerika. Dus zo weinig wordt dat gegooid. Nou, dat is bij ons niet dat ik weet. Niet dat ik weet. Oké. Emily, jouw vraag. Is dit een sport die landelijk veel bedreven wordt? Ja, onder de rivieren best wel. Ja. Als je daar boven kijkt, ja, richting Friesland, Groningen, zijn echt wel minder verenigingen dan... Dat doen ze alleen maar skutjeszielen en kleiduiven schieten en zo. Weet ja, je wel. klopt. Dus dat doen we hier weer niet, maar Nee, daar maar wel. goed. Ja. Ik ben wel eens daarboven geweest. Dan heb je dan doen ze zo'n spel met zo'n bal. Ik weet niet precies hoe het heet. Klootschieten is dat, geloof ik. Okay. En dan gooi je zo'n bal vooruit door een bos. En dan loop je met z'n allen achteraan. En dan moet je een bepaald traject volgen. Dat is klootschieten. Ik had me daar iets anders bij horen. Dat zei Tom, je gaat klootschieten vandaag. Ik dacht, ik moest schieten, maar je moet gewoon met zo'n bal moet je gooien. Door een bos heen. Maar dus onder de rivieren. En dat is, dit is een handboog. Dan heb je ook nog kruisbogen. Is dat een volgende stap die je gaat doen? Of zeg je nee, het is een compleet andere sport? Compleet andere sport, ja. Dus een compleet andere sport. Dus, ja. En jij bent er ook zo ingerold, zeg maar, omdat je broer zo goed was? Of dacht je van nee, ik vind het ook zo leuk? Ik was ook op die dag dat je dat kon uitproberen en ik vond het ook leuk. Ja. Maar ik voetbalde toen nog, dus toen heb ik het seizoen nog afgerond en toen ben ik ook gaan schieten. Ben je ook gaan schieten? Ja. En, want jij bent 14, hè? 13? 13. En hoe lang ben jij al actief met... Volgens mij 5 jaar. 5 jaar. Dus als je kijkers, dus weet dat, hè, jongen. Als je dus een jaar of 8, 9 bent, moet je dat gaan doen. Dan kun je op je 13e al Nederlands kampioen zijn. Wat is de volgende stap? Europees kampioen? Wereldkampioen? Olympisch? Hebben jullie dat idee dat je dat gaat doen in de toekomst? Zien we je ooit nog eens een keer en dan met nog een trotse mama op de tribune Misschien. ergens in Parijs? Nee, Parijs is volgend jaar al, hè? Ja. Is dat wel jouw doel? Ja, mijn doel is eigenlijk gewoon zo goed mogelijk worden als ik kan. En als ik dan naar een buitenlandse wedstrijd zou kunnen gaan, zou dat top zijn. Is leuk hoor, buitenlands zo gedaan. En is dit over wereldwijd, zijn er ook mensen bij die dat professioneel doen? Ja, zeker. We hebben een Nederlands team. En andere landen hebben ook gewoon nationale teams. Ja. Dus ja. En die doen niks anders, die verdienen daar hun geld mee. Want dan moet je gesponsord worden, denk ik. Ja, Ja. het is niet zo dat je met de handboogsport wel echt je brood kunt verdienen. Nee. Dus ja, het is geen Formule 1 of voetbal. Dus Nee, ja. ik zeg ook altijd, ja, blijf vooral goed je best doen op school. Ja. Want ja, uiteindelijk gaat de handboogsport niet je boterham verdienen later. Nou, dat is de afdronk.
lieve kijkers. Je kunt er niet je boterham mee verdienen. Het is wel een hele leuke sport. Ook voor jongelui. Er is nog plek. Ik vond het een heel fijn gesprek. Ik weet niet hoe jullie erover hoe het ervaren hebben. Het ging lekker. Ja. Ik denk dat de kijkers nu heel veel weten over handboogschieten. Is er nog iets wat ik vergeten ben? Nee, hè? Nee, we hebben het eigenlijk allemaal wel geraakt. Het nieuwe clubgebouw, et cetera. Nou, joh, ik dank jullie alle 3. Want jij hebt ook best veel informatie. Het lijkt wel een bestuurslid, maar je bent geen bestuurslid van de Ster. Nee, je bent gewoon mama. Een zeer betrokken moeder. Ja. Hè? En ik dank jullie alle 3 voor de medewerking in dit programma. Ik hoop dat de kijkers het ook leuk gevonden hebben en misschien wel geïnspireerd zijn. Ik zou zeggen, wat gaan we hierna doen? Hierna gaan we kijken naar en luisteren ook vooral naar Laura Teunissen. En na Laura, dan komt weer een nieuwe aflevering van Smalpraat. Nogmaals bedankt en tot de volgende.